Manje koe de ijsclub in Burgum net iepen en zeggen ze het somber in. Maar toch zouden ze het voor nog krijgen om de baan tiege op het eind van de mannen te iepen. Vanmorgen om 9 uur gingen we overleggen en ja, dat staan de eerste mensen al van de poort. Ja, zeker. We zijn hier om 10 uur, dat de baan hier gaan. Geweldig. Prachtig mooi zwart is. Heel geweldig. En heb je er wat zin in? Ja, heel erg. Waarom? Ik hou van schaatsen. Ja, ik ben van de Montentuzenburg, maar de concentratie weer via het zieken. Dus ik heb mijn leidinggevende maar een bericht gestuurd. Ik zei, het Mjoert is toch even een uitzondering, denk ik. 4 uur en 9. De meesten die er wien hien gelok, want een paar uur later wie de baan alweer sluiten. Dames en heren, de baan wordt hut minder, dus probeer nog een paar rondjes te draaien en ik verwacht je dan mijn uren de baan sluiten maken, want ik wil geen ongelukken hebben. En nou aan de koek en sopie? Of? Nee, ik ga naast wel los, hè. Want ik ga nog 12 van, die gaan naar huis en dan ga ik weer verder. Geen tijd om stil te zitten. Nee, dat kan thuis wel. Nou, succes nou. Oh, dankjewel.